Ja, dit is Cultuur Open Mic, zowel in Suriname als in Nederland. Uw verhaal vertellen, bel of app naar 880-2940 of 06138-38750. Tot dan! Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. Suriname, yeah, yeah, yeah. Some see, some star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama strana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Voor een goede mondbehandeling gaat u naar Dental Care. Dental Care gevestigd aan de Linnaeusstraat in Amsterdam-Oost. Deskundig en ervaren in tandcontroles, tandenbleken en spoedbehandelingen. Bel of kom langs voor een consult. Dental Care, kwaliteit, garantie en zorg van uw gebit. Onze professionals staan voor u klaar. Uno hornot loop, tambri binus refi. Una de wedstrijd na man. Vaderland, Suriname is je vaderland. En dan vraag je jezelf af, zeg. Na aman sabi wakay bijides ma ma also huis aan huis. Na aman sang begwawan dedoso go condoleer desma terwijl amanos op suma dede. Mi manos pantori weji. Onuitgenodigd amandis begwas ma presi. Alleen vervelend desma sting. Je go condoleer desma gecondoleer. Manos op suma dede. Dat betreft stop wan president bij wan dot bami pref mi kons donyayo. Wie vergiftig mi? En als je om een liquidatie pogingen bouwt ze overleef. Om een is de man probeer vergiftigen man. In tempels van Patvanika. Hoe kon je maar weer vergeten snel hè? Zolang ik boruan aan de greed en mij kon je die goeie niet nagesproken wat ik van mij deed ja. Mino kon je jonjer. Wie soort jaartal je. Meneer, ik ga niet komen eten. Wie kon vergiftig niet. Of wie kon potsan in amasala. Of kon potsan voor vergiftig niet. Me, I'm sorry. Je gaat me niet krijgen. De samenleving zat al in problemen. Dus sabe man is do. De man poer flauw. Dat de man pot dede. Omensma ik dede ala deze no man pijf dresi. Ik ken iemand met 17 fake accounts. Ja. Heb ik iemand gekend. Toen ik bij de VAP 17 fake accounts. En dezezelfde man, een primeur van de VAP, dezezelfde man met 17 fake accounts, die sponsor was van de VHP, heeft nu zijn eigen partij geopend en die man is non-stop bezig VHP te bekladden. En het zou mooi zijn als een partner van een politicus of vrouw de meneer zou zeggen, zeg meneer, waarom steel je dat geld van de arme mensen? Vind je niet dat dat geld wat u steelt als politici, dat geld vervloekt geld is? Is vloek meneer. Ik wil geen vloek op mijn kinderen hebben. We leven wel in alle luxe. Bodyguard is zo, bodyguard alle luxe door opoji. Maar het is niet gezegend, het is vervloekt. Ik wil een vrouwelijke president nu hebben. Ja. En niwani persoonlijk, niwani, dat Chan moest weer amsketen. Die Ingrid Waldering Bouterse. Oké.
Mio Shitak Santoki, president van Suriname, en weer een Amsketen Jafro. A culture again. Nanga money you can buy wa also my no man buy a firi fufiri na also I'll take. Money you can buy wa olo if you mananga save money that brief me no man buy the take. Money you can buy if you safety mananga save money that you no garandeer veiligheid. Money you can buy one that ramananga save money that brief me no man buy go take. Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Kulturo TV Open Mic. Welkom iets sweeties Sernang. 17e rijkste land van de wereld, het land van Ronnie en Chan. Maar voor hoe lang? Wanneer? We zitten met meneer Maron Rozenblad. Wanneer? Zie je dat? 2020, 25 mei. Dat Omega keuze dat Ronnie en Chan willen we. Meneer Rozenblad, de laatste ontwikkeling in het land. De was een oeroe man. Ja, goedenavond of laten we zeggen goeiedag kijkers, want je weet niet wanneer die kijkers kijken. Dus goeiedag kijkers en welkom bij Kulturo TV. Wat heeft u weer gezegd? Het 17e rijkste land, het land van Suma. Ronnie en Chan. Oh, ze gaan het meenemen. Oh. Ze gaan het meenemen. Ik hoop het voor ze. Kijkt u, alles is aan tijd gebonden, toch? Dus ik denk dat uw formulering niet op zijn plaats is. Ik denk dat het een verkeerde insteek is. Nee, maar men doet wel zo overkomen. Ja. Ja, toch? Zeg, Nawaba Kondre. Maar niks is minder waar. Alles is aan tijd gebonden. U bent gekozen voor een tijd. En als u uw beste beentje niet voorzet, dan gaan we u bedanken. En nu, de ontwikkelingen vroeg u. De ontwikkelingen zijn van die aard dat we deze gasten, grote delen van de samenleving, dat is geen spreekbuis van de samenleving, maar grote delen zien vooral de persoon, de eerste persoon, die u heeft genoemd, en dat is Chan. Jammer genoeg, liever gaan dan komen. Ja. Gelooft u me? Ik zei het al. De meneer zit in een riante positie. En jammer genoeg heeft hij zijn beloftes tot nu toe niet waar kunnen maken. Zijn belofte aan het volk. Aan de samenleving. Ja. Ik maak ook deel uit van de samenleving. Hij heeft het niet waar kunnen maken. Dan gaan we u bedanken. Hij is wel van mening dat hij een belofte heeft ingevuld. Waar, wanneer? Nee. Nee. Staat herstellen. Nee, er is niks hersteld. Niks is meer. Het zijn alleen maar, het zijn maar onwaarheden die verkondigd worden. Ik denk dat door politieke macht, politieke hebzucht, machlust, dat vele politici voorbij gaan aan de maatschappelijke realiteit. In alle sectoren zijn er problemen. U hoeft ze niet om te roepen. Er gaat te veel tijd, gaan we moeten investeren eraan. Overal, u noemt het maar op. De samenleving is helemaal ontwricht. En laten we u iets voorhouden. Want er zijn altijd voor- en tegenstanders. Ja. Dat heb je overal. Maar respect moet je krijgen van de samenleving. Maar dat ding wat we nu hebben, is geen respect meer. Het is angst. Sma om vrede vie. Sma om respectie. Maar men is zodanig tekeer gegaan dat men de samenleving bang heeft gemaakt. Delen. Want ik ben niet bang. Enigste persoon waarvoor ik en niet eens bang ben, is respect heb. En dat is God. En daarom ik aan mij bless me. Maar de samenleving gaat nu gebukt onder ellende. Mensen kunnen de eindjes niet meer aan elkaar knopen. En daar praat ik niet over, want junkies is don't tak want to lauw sani nang emofo. Herdi is moko, ik drink soppie. Ik praat over hardwerkende mensen die daadwerkelijk elke dag opstaan om deel te nemen aan het arbeidsproces.
om hun kunnen te doen, om in dienst te zijn van de samenleving. Hoe hard moeten we nog werken? Je moet toch ook tijd hebben voor je gezin en voor je kinderen. Je kan je kinderen niet laten opvoeden door een paar vulgaire artiesten. We hebben gezien pas hoe 3 artiesten een vrouw van 83 jaar hebben beroofd. En ik zet ze nu, sorry, onder de noemer artiesten. Schaamteloze figuren. Ik heb het eerder gezegd. Met de komst van Chan, als je van de man houdt of niet. Want in Suriname ik gang op Tjuse lobby. Ja. Toch? Maar ik had gedacht dat elke vierkante meter van ons grondgebied, dat het veilig zou zijn. Maar wat zien we gebeuren? Dat de criminaliteit zich verruwt. En de manier waarop politici praten met de gemeenschap. Ik ben go begi desma de mofodoro voor stemtapi. Ik ben go begi. Ik go begi desma huis aan huis. Ik go begi die. Je bent gaan bedelen. Je was op de bedeltour. En nu dat je gidesma migitaki. Je sakatori gidesma. Je sakadrukking gidesma. Waf desref durf futaki. Ja, waarom maken die mensen zoveel kinderen? Nou, er zijn zoveel kinderen uit het ghetto stem niet taboe. Dat mek is nou in een ariante positie. En nu je vergeten. Wel, mi otegi de matak aladesma wat rai nanga aladesma jene. En of ada grare, na tap you de fadere. Alade vloek, alade jene. Alade relatie sa ebroko. Alade zelfdoding. Alladesma sa elas de euroko omdat bedrijven kapot gaan. Als bedrijven kapot gaan, hebben zakenmannen geen keus dan om u met ontslag te sturen. De hele samenleving is ontroerd. Wie is nou niet gokverslaafd? En dan ga ik zeggen, ik niet. Ja. Maar mensen die in geldnood zitten, die in een benade, in een achtergestelde positie zitten, die gaan zoeken, die gaan gokken. En je raakt verder van huis. Gokken is er altijd geweest. Maar nu is het veel erger, zonder voorlichting vanuit de regering van hey, gaan jullie niet gokken. Let op je dinges. Kom met informatieve programma's om de mensen op andere gedachten te brengen. Maar kom niet met wrok en wraak. Begrijpt u? En praten op een bepaalde toon. En dan vraag je jezelf af, zeg. Na aman sabi wa kay bigi desma desma oso huis aan huis. Na aman sang de guawan dedoso go condoleer desma. Terwijl amanos ap suma dede. Mi manos pantori weji. Onuitgenodigd amandis begwas presi. Alleen verveel desma sting. Je go condoleer desma gecondoleerd. Manos ap suma dede. Alleen om stemmen te krijgen. Nu, u zit al in de positie. In plaats dat je de samenleving verheft, onderdruk je het. Ik werk niet met valse voorwendsels. Ik werk met de realiteit. Wat is 1000 gulden nu waard? Wat kunt u doen met 1000 gulden? Iemand die 10.000 SRD verdient per maand. En dan heb ik het misschien hoog gegrepen. Er zijn mensen die 3000 verdienen en 2500. Hoe komen die mensen uit? Mensen met 2 en 3 kinderen kunnen geen internet betalen. Mensen die in een huurhuis wonen, die kunnen het niet meer aan. Ja, in kamerwoning is al meer dan je salaris waard. Zeker te weten. En dan verwacht je dat mensen weer voor u gaan stemmen. Ja. En daarom zeg ik eigenlijk bij de volgende verkiezingen, als mensen zich kandidaat stellen, moeten die mensen eigenlijk niet een Suriname, maar internationaal moeten de psychiaters komen om te kijken als mensen die zich uitgeven of aanbieden om de samenleving te verheffen. Die moeten kijken ook naar een psychisch rapport als die mensen alles op een rijtje hebben. Ze moeten beginnen te solliciteren, vind ik. Je moet solliciteren naar de positie van president. Dan gaan we een backup check doen. Dan gaat de samenleving zeggen van dat
jij voldoet. Want na zo ook toe toch meneer Rozen, wat je wilt werken, dus je moet solliciteren. Je gaat een gesprek hebben. Maar als het omgekeerd, ja. Nee, maar Surinamers hebben bij de afgelopen verkiezingen, en COVID heeft ze ook geholpen. Kijk, tijdens de ex-president hadden we 2 of 3 doden tijdens COVID. Ja. Nadat de nieuwe regering de nieuwe setting heeft overgenomen, hadden we duizenden doden. Het is zelfs gebeurd dat er lijken waren in containers en die containers waren vergeten. Men is verschrikkelijk barbaars te werk gegaan, omdat men de samenleving heeft voorgehouden. Zeg. Het was een griepje. Dus die man wil je alleen maar onderdrukken en verminderen. Dus COVID heeft ook ervoor gezorgd dat de ex-president de verkiezing heeft verloren. Los van de mensen, de sell-outs. Die overal geld lopen zoeken. Want dan moet niet de mensen zoeken. Verleden je een junkie en leggen dat naar een, naar die, dat die. Maar dan moet niet de mensen zoeken. En we moeten heel voorzichtig zijn voor zulke figuren. Want zulke figuren, ja, ze nemen het niet nauw met de realiteit. Want junkie leeft van dag tot dag. Die man heeft eigenlijk geen toekomstperspectieven. Nou, een junk. Je verstaat toch? We doen het allemaal. Met jou een junk, jou een junk. Begrijpt u? En het zijn meestal dit soort figuren die willen komen uitleggen wat ze kunnen doen om de president in het zadel te houden. De president zal zelf de regering en aan de president, want aan de eeuwen Edouard ook, ik kan niet overal. De regering zal zijn beste beentje voort moeten zetten om de komende verkiezingen te winnen. Winnen. Je ziet winnen in deze meneer Rozenblad. Luistert u, het getij is al gekeerd. Ik zie geen winnen. Het getij is al gekeerd voor deze meneer. Als ik u wil aangeven dat zelfs mensen binnen die man zijn gelederen hem zullen afwijzen. Dus daarom twijfel ik aan het woord winnen. Nee, maar kijk, de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Je verstaat toch? Toch? De wonderen zijn de wereld nog niet uit, maar mijn persoon, als u het aan mij vraagt, heeft u mijn stem niet, sowieso niet. En iemand zei me van, ja, maar als ze hem weghalen, wie gaan we zeggen, meneer, dan kan man begin gwe. Ik heb een voorstel gedaan laatst. Even. Waman tegen me, ja, even pura man, dan soma wopoti, dat me do ama aan, begin gwe, haradam, opofri, kotik mopo. Huh? Chala. Chala. We kunnen dit niet meer aan. Laten we elkaar niet voor de gek houden. U leeft in alle luxe. Jullie leven met 4 en 5 verschillende salarissen in dollars. En na Inke weer door Sandisi. Mama Inke. De vergruising. Ze hebben heel wat onwaarheden over die bewuste mevrouw gemaakt. Dat zwarte diamant is als masal leeg. Je ziet dat als sneuvel. Sorry dat me tak en zo. Ik de dat ik was daar toen dat dossier op tafel werd gezet. Leugens. Leugens. Laten we ophouden. Dit is geen politiek. Dit is haat. Haat zaaien, haat wrok. En het belangrijkste is, en ik zie het op social media, ik schenk er geen aandacht aan. Mensen tegen elkaar opzetten. Vooral de Afro-Surinamers. Zij zijn vatbaar. De man dat hij niet alles ziet. Zolang ik borwas aan de greed en ik kon niet die goeie niet nagesproken wat ik van mij deed ja. Mino kon je jongen. Wie soort jaartal je, meneer, ik ga niet komen eten. Wie kon vergiftig niet. Of wie kon potsan in amasala. Of kon potsan vergiftig niet. Me, I'm sorry. Je gaat me niet krijgen. Dat is scheringen inslag no de. Dan dat die mensen overal eten. Luister, nou een politiek partij, nog kan borwan nyang, dat we go knap in de rij, dat we go teken nyang. Binnenkort. Dat we met camera, van je go teken nyang. In
schaamtegevoel. Nou. Hey, mensen, samenleving, schaamtegevoel. Nou. Wie is wat tranga ma altijd betak alleen sanga soto, alleen sanga merki, alleen ma mino kontek yon jaren. Principieel. En mina spiritueel. Moro moeilijk baga. Oso schrijft mine ja alasan nebori mi oso. Huh? Dat betreft stop wan president bij wan dot bami pref mi kons donyayo. Wie vergiftig mi. En als je om een liquidatie pogingen buiten ze overleeft. Om een is de man probeert vergiftig gaan, man. In tempels van Patvanica. Hoe kon je maar weer vergeten snel, hè? Om een koppogingen aan Mamsa. Hoeveel aanslagen heeft die man niet overleefd? Je hoeft niet te komen met koppogingen en andere dingen. Dat je weet dat de mij sroto naki priti ede. Nu, accidentbeleidmakers nu tak if man kon nga koppoging nu de 20-30 man kan nga koppoging. Sa wat doen ding? Man kom actie. Hier zo san. Wololo waar hoe de loper jide? Voeding. De massa de man vooroordeel. Voor het eerst mis je zoveel media aandacht en een oproep dan je ziet dat te straf man te wan straf man bieden aan dat zie je zoveel media. Voor mij lijkt het wel een soort van wat mijn karing. Mi wan gisheng. Ja, mijn grond tapushi van mijn gisheng. Kun je breed uitmeten in de media. Want nooit wat, nu kom je maas roto. Nog nooit zoveel media aandacht. Dat je die persoon kan interviewen, alla soort sani. Je kan zelfs soort vragen wani. Is je van mij gwa in zee? Ik heb het gezien. Die oude zieke mannen. En dan vind je dat een prestatie. En ik wil iets aanhalen. Misschien heeft u het niet gezien op social media. Dat de advocaat van de nabestaanden ook in volksmilitie zat. Ja. De advocaat van de nabestaanden ook in volksmilitie zat. Hallo? Minolito. Waarom zou ik onwaarheden verkondigen terwijl er beeldmateriaal is? Het is de volksmilitie die toen de 15 of 16 mensen heeft opgehaald. Volksmilitie. Volksmilitie, hè? Ja. Ja. Wat was uw rol erin? Laat de gemeenschap weten nog. Als er nou voor of tegenstander, als je nou van de mensen houdt of niet, laten we die informatie niet ontberen. Nou. Wat is uw rol geweest? Ik wil weten toch. En aan het trobi mensen goed toch. Waar zijn de journalisten? Die deze kritische vragen moet stellen aan die meneer. Zeg maar meneer. U schreeuwt nu van de daken. Hang hem high. Maar u bent ook deelgenoot geweest van de volksmilitie. En u was bezig. U was ook bezig in die hele setting. En zo zie je wat heeft gemaakt dat die meneer zo ontevreden is geraakt. En als we kijken naar die 16 mensen, ik betreur het, want elke dood is te betreuren. Ja. Maar hoeveel mensen zijn nu, vanaf deze regering zit, doodgegaan? Terwijl het niet hoefde. Dit. Feidi dede, dat is punt 2, maar dede. Dood, doordat ze medische hulp ontberen. Dood, doordat ze helemaal stressen, dat ze de hand leggen aan zichzelf. Gezinnen gaan uit elkaar. Mensen zijn ten einde raad. Mensen weten niet meer. Mensen zitten overhoop met zichzelf. We hebben zoveel haat in de gemeenschap. We haat toeschrijven. Zo'n gemeenschap. Zoveel haat. In korte tijd. Zoveel racisme. Die betakasan voor racisme. Die betaken netjes.
ik wil geen deel uitmaken van racisme 7 maanden voor de verkiezing. Is dat ete, een journalist beko interview me aan Salobip Chimboy. Ja. Toch? Ik heb toen aangegeven dat ik geen deel van wil uitmaken. Nu komt Van der Sand en Van der Sand beaamt het. En dan Chisma toch is geen klein lichaam toch? Ja. Wij hebben elkaar nodig in dit land. Respect is wederzijds. If you want to speak in Gile speaking. Gun om gegund te worden. Verhef de samenleving. De samenleving zet al in problemen. Dus zet de man iets doen. De man poer flauw, dat de man pot dede. Omens ma ik dede ala deze no man pijf dresi. Weet je hoeveel mensen hier komen met een papiertje? Meneer Rozenblad, ik kan niet betalen voor mijn medicijnen. Kunt u me helpen? Dan heeft Kabaso zo toe. U zat net hier, er komen mensen met kinderen, zieke kinderen, want ik doe de natuurgenezing los van haar en hoeveel specialist. Als ik elke maand 300, 400 kinderen help, dan een ammonisa een paar. Dat geld is niet wat het wezen moet, maar je moet helpen, want ik heb de roeping. Ja. I'm blessed. En tegenwoordig tegen dat je blessed schrijf, je gaat bless you, wordt men boos. Is dat de mij fitty in een berf winti, dan ga je wat nonsense. Ook toen in een zo talent zijn de in een sportwereld overal. In een sportwereld schrijf de wisde schrijf. Hoe ben ik voor de artiest voor laat, maar boy, in sportwereld, nou daar baga. Je nog kan die voetbal zo zomaar. Atayota if je dat if het is niet. We gunnen en niet alleen in Suriname, ook over zee zitten we overhoop met elkaar. We hebben elkaar nodig. Kijk hoeveel mensen weggehaald worden van die bruggen. Look op pas waar die staan die vrouw Railway Saramaka kanaal. True. Oké, dan wordt dat dat nou. Ja. Wat hadden ze nodig? Die Afro-Railway Saramaka kanaal. Ze zijn met allerlei moderne apparatuur gekomen. Duikers, karkom. De fena vrouw, de no fening. Nou een plei ingi de babi karkom. Dan man go knap se aliba. Aman setentori. Dan man bama tegen de takadrape. En wie heeft hem laten roepen? De staat. Oh. Api jij ingi horikene tak na wa Hindustani of wa Japanese of wa muskondreman dondrapi na wajepori. Spirits no sabasandati. Spirits no sabasandati. En amano tegen den tak na so me money ingi ni for me doing. Tamarado kosde ingi baka. Ah oui, zo de go om na de ingeren. Maar dat is bijna wil ik zeggen op eenvolgende regeringen. Isapte met taki, met tak van sande. Respect the spirits. De massa be Jafos Unu. Je kan collect contractarbeiders dat je ego verfera matina mijn grondgebied. Ama plasfi. Je wordt molestera man drape. Wel, daarom niet taki. Daarom niet takwansani. Er moet een hele ommekeer komen in de politiek. Er moet een heel nieuwe wind gaan waaien. In de politiek. We willen wat anders hebben. We zijn moe om te experimenteren. Nieuwe acties aan toki president Fusrena. Nieuwe acties aan zeg. Vaya blades mamu voor jou. Maar even serieus. Ik wil het zien gebeuren. Nanga bami. No ano Roko. Ben je bami nanga wam de vrouw? No ano Roko. Dat gaat niet meer werken. Mensen hebben je door. Mensen hebben die meneer. Ik betreur het, maar het gaat niet werken. Al die mooie verhalen en... Sorry. We weten wat er allemaal gebeurd is. Omema boro.
konaki dat de man borogwe. Om in Hollanders konja zonder vervolgd te worden, de man kon vernietig onkondre. Dan ben je niet beter dan de rest geweest, toch? Dus, trots dat met jammer voordeel van de twijfel. Zeg, ik hoop alleen maar. Hoop doet leven. Ja, Maar hoop is eigenlijk uitgestelde teleurstelling. klopt. Meneer, als dit zo doorgaat, Akanatebosu, bedankt. Oké, bedankt. Weg met Chan. U heeft een voorstel gedaan, een vrouwelijke president. Ik loop al een hele tijd ermee. Ja? Ik loop al een hele tijd ermee. Er zijn zoveel vrouwen. Je hebt Amafo, je hebt Simons, je hebt Etnel, je hebt Poki. Maar ja, moro. Je hebt defensieminister Matura, je hebt Kuldeep Singh. Voor PA, mina makar. Meneer, je want een grabbelton, Jimmy. Als een ander grabbelton. Nee? Ik kom met de naakte realiteit. Hordbal. Hordbal. En als ik ga voor X, dan ga ik voor X. Ik ben moe om te experimenteren. Ik wil een vrouwelijke president niet hebben. Ja. En Miwani persoonlijk, Miwani, dat Chan moest weer amsketen. Die Ingrid Waldring Bouterse. Oké. Miwani dat Santoki, president van Suriname, en weer amsketen, Jafro. En in het takwan zomaar. En dat was spannend. Vanaf nu pot die stelling. Vanaf nu pot die stelling. Waman bel mi sane bel makkelijk frustra bel mi mangen de boom. Guillermo Samson. Ano fan yare. Ano taxi. Guillermo Samson, wijze man. Zeer kritische man. Ama tegen tak meneer Roesenblad bingo. Ik mag mijn favoriet hebben. U mag de uwe hebben. Ja. Kan ik je zo ingeven van Trasani. Maar niet eens me ingeven en met dat naar dat nieuwe. En die bel. Maaf de maaf mijn politiek adviseur. Dan man tak Roesenblad bingo. Sloten. Dan mi belwerkers. Maaf de man nga sami de boete. Van de pabang bij de commissaris. Een van de beste natuurlijk. Ja. Zeker te weten. En toch die ere toekomt. Die belaman, amantak Rosenblad. Bingo, mofo is voor ai. Mofo is voor ai. All hands on deck. En dat gaat ook ervoor zorgen. Van Santoki erop een man te kijken, hij blijft president. Huh? Hij is niet van plan af te stappen. Hij ziet zichzelf nog president voor nog 10 jaren. Laten we het zo stellen. 3 termijnen. Mi hoop ik je poersiki voor dede. Maar, als hij zo zeker wil zijn dat hij president wil blijven, dan moet hij een vergadering geven in Paramaribo. En liefst in de ghetto. Waar ik die gevaarlijke vergaderingen geef. Of heb gegeven. Gaf. Ja, toch verleden tijd. Ja. Of wat je dat? Dat kon je zo is afvatten. Mi etega matak niemand. Giwa vergadering in een ghetto. Mi sak ete bimbe de vergadering in de ghetto. Fatrama be Plaza de Sching. Na hardball. Hardball. Maar zijn feest wordt in de ghetto gehouden. Althans, een elite Pisifa ghetto. Nou, Bakas heeft nu weer. Groelies, 75 jaar. Lugono mi man. Meet abe over een ghetto vergadering. Lek van mi Beijing. Isabi toch? Dan walo kaster edeman. Ala de man sa stem tapi. Rangu. Imberi katak ala de man sa stem tap yo. De no tigo yo. Teisi de man ekong. Nou, om chaka de me ko sukuere. Zo money de. Ik wil die mensen oproepen. Hoe nog een sukumoni in politiek no?
Ook mga model dati, no? Huh? Uno go zoeken money in politiek, uno go nyangf de ma in politiek. De mo vergiftig you. De mo putsan in inyang. Tenya man yang so chan yesi. Uneyere no te me baru, no? Ik kijk uit naar die ghetto-vergadering. Zeker te weten. Maar als Ingrid zich kandidaat stelt, presidentskandidaat stelt, wie wordt de tegenkandidaat? Huh? Want man, dan kan ik op tegen een vrouw, ik vind dat naar vrouw, tegen vrouw. Melissa is een goede tegenkandidaat. Ja. Ja. Dan moet de samenleving er verstaan wanneer ze praat. Want ik versta hem niet. Wanneer ze praat. Dus dan moet de samenleving, ze moet verstaanbaar overkomen. Is het de Guyanese accent dat een beetje... Nee, ik denk dat het meer om de aardappelen gaat. Aardappelen? Zeker. Isab minogo bespreken ons, maar ik heb respect voor vrouwen, Isabi toch, maar je moet duidelijk overkomen, verstaanbaar zijn. Toch, dus als de VHP zegt dat wil, dan kunnen ze Melissa zetten als tegenkandidaat zoals u dat heeft voortgesteld. Maar dat is niet mijn voorstel, want dat is eigenlijk geen competition voor mevrouw Ingrid. Maar ze wordt altijd in verband gebracht met Guyana. Van de aardappelen doet door de rappen. Dat gaat soms ook mijn verstand te boven. Want, en het is niet alleen bij die mevrouw. Het is bij vele Surinamers die een tijdje in Nederland hebben gewoond. En die op een gegeven moment de realiteit kwijt zijn. Maar wil je het maken, kom verstaanbaar over. Dan kan het gaan werken. Ja. Dus dan hebben we nu een tegenkandidaat. Ja, zo. Melissa versus Ingrid. Versus Ingrid Bouters. Ja. Maar die uitspraak van mevrouw Bouters is wel viraal gegaan. Ik weet niet waar hij is. Trama beweert dat ik van de Melissa abe panyatori helemaal. Ja, weten we niet, hè? Weten we niet, want vaak genoeg hebben we uitspraken mogen waarnemen. Waarvan ik zeg van nee, dat doe je niet, het gaat om je man. En dan heb ik het niet over Ingrid. Maar Ingrid, ze heeft getoond dat ze dwars door alles, toch, achter de man, achter de samenleving. En altijd heeft gestaan achter de samenleving. Dus Ingrid, als ze natuurlijk gaat inwilligen, we moeten de president, de ex-president ook vragen, als we hem tegenkomen, om Ingrid voor ons ter beschikking te stellen. En dan gaan wij massaal op Ingrid stemmen. Ja. En ze heeft mijn ondersteuning. En met mij, heel veel mensen, nationaal en internationaal, gaat ze die ondersteuning krijgen. En we gaan ervoor. Wij willen iemand hebben die dwars door alle lagen van de samenleving wordt gedragen. Iemand dat wanneer ze gaat praten, dat ze verstaanbaar overkomt. Ik moet er kunnen begrijpen. Een man takipchi negra, een man takipchi ook kans. Ingrid, you know your next. Ja. En ik denk dat de sociaal-maatschappelijke, want dat is belangrijk, haar sociaal-maatschappelijk achtergrond vele malen heeft getoond. Ze heeft een track record en ze heeft een goede basis. En daarom zei ik u, meneer Guillermo Samson, respect. Respect dat u me heeft gebeld. En heeft aangegeven dat u mijn stelling ondersteunt. Dus die stelling is gedeponeerd om ook een zekere rust te brengen op het veld. Ja. Mensen willen rust hebben. Los van dat mensen het moeilijk hebben, willen mensen ook rustig zijn. Want je pina, dat idee onrustig in het beveilig, allemaal schrijft voor 83 jaar met beveilig. Hoe heb ik wel brokken oma of zo actie go to? Het is niet de eerste keer.
En daarom de politie heeft heel goed speurwerk verricht. Ja, applaus voor die Zeker man. dat je af met Purgide, man. De politie moet er zijn. Niet allemaal zijn tosie spontu. If one spontu met one misstap, wil niet zeggen dat allemaal een misstap hebben gemaakt. Polities zijn ook mensen. En polities gaan ook gebukt onder die ellende in Suriname. Politie, het korps wordt ook gedemotiveerd. Ook ons leger is log. Mensen worden gedemotiveerd, mensen hebben geen werklust. Mensen worden ook agressief. Een politie moet ook inkopen gaan doen. Ay, is je was aan no. Barrio. Sta niet daar. De duivel is een leugenaar. De man dat themate kori aan heel lachen. Maar de duivel is een leugenaar. En de duivel zal altijd blijven liegen. Oh, denk je dat mooi? Zeker weten. Toch? Dus, sorry. Apa ko mga skeray? Aiming up next tegen gay, hè? No. Apa no kan ko mga skeray to? Ano ba maluko pa may waga? Of kadama ay scare. Kadama ay scare. Ja, sama ay tang. No ma alle respect for so. Malibis ko in my go. Ja, mali. No, maar meneer Roosevelt, heeft gesproken over die rust die mensen naar op zoek zijn. Maar met die van mening dat dan hier voor oordeel, heel proces die zie, meneer Roosevelt. En dan nou we about rust. Omdat ik zie politieke vervolgingen opkomst. If after verkiezing kon een verkiezing zijn uitslag de. Nou, everybody on the run. Laat me u één ding zeggen. Er gaan velen zijn die de verkiezingen niet gaan meemaken. Norigera ga de grond tapumi man. Norigeri. Waarom? Want God heeft het laatste woord. En we man zijn blessed. Lek fabouta blessed. En we zomaar sani. Ama blessed, dat ding is niet normaal. Laten we Daisy Delano Bouterse, onze ex-president, plaatsen op dat rijtje van Louis Doedel. Ja. Van Anton de Kom. Je hebt me, want we vergeten de lie. Laten we ze plaatsen op dat rijtje van mensen die daadwerkelijk onze samenleving hebben gediend. En daarom heb ik gezegd, hoeveel mensen zijn overleden om eens maar dingen vanaf regering die doen. Verschillende redenen. Medische stress, huisvredebreuk, mensen die buiten woonden in een huurhuis wonen weer in huis. Huiselijke omstandigheden, spanning binnen huis. 2, 3, 4 generaties nog in één huis. U heeft anders beloofd. U heeft anders beloofd. En voor Charamangwa rechter. Ja. Vraag ik me af en voor wie niet. Want de staat heeft tot nu toe geen enkele zaak verloren. Vanaf deze regering. Maar u heeft beloftes gemaakt. Dat elk een recht heeft op een stuk grond. Grond is niet duurder geworden. Nee, Ramantakasan, alle 18-jarigen krijgen nog grond. Als ze het niet krijgen, mogen ze hem brengen voor de rechter. Maar dan nog, als je hem zou brengen voor de rechter, Ibolasi. Dus laten we dat zaakje maar laten. Meneer, gaat u bij uzelf te raden. U heeft, niet u alleen, iedereen om u heen. Ze hebben beloftes gemaakt. Laten we ophouden om mede-Surinamers te beledigen en te vernederen. Verleden was zwak begaafd man baga. Amantaki, laten we kijken waar de ontwikkeling is in Saramaka en in Nikeri.
Waarom is er geen ontwikkeling? Nou, taximanto, waarom is er geen ontwikkeling in Koroni en Para? Dan zie je weer dat die man mensen op een zeer subtiele manier beledigt. Vrijwel wie naar verkiezing. Dus eigenlijk, de man is in een functie, maar hij weet niet eens waarvoor hij daar zit. Dat hij de regering kritisch moet begeleiden. Ja. Want de Assan contact de Malasa verkiezing. Is het ook afgelopen voor jou? En hij zorgt ervoor dat de samenleving zich keert naar de regering. Los van dingen die niet door de beugel gaan. En verleden meer prestaat ja, omdat over de negatief sani, maar omdat over de boel sani. Noem een paar goede dingen op nou. De samenleving wil rust. Ze willen goede gezondheidszorg. Ze willen goede educatie. Kinderen worden doorgestroomd. Grote delen van de gemeenschap, grootste deel, wordt achtergehouden in de achtergestelde positie. Door die mevrouw van NPS, mevrouw Levens, doorstromen. Dus je hoeft niet te leren, je stroomt door. Waar eindigen we? We geven die onderwijsgevende alleen maar problemen. De politie moet nu harder werken, want er is meer criminaliteit. Er is meer prostitutie. Geslachtsziekte, panja. Mensen zijn ten einde raad. En u bent bezig met work hard. Dat is niet de bedoeling geweest, toch? Als u die mensen dat had voorgehouden toen u huis aan huis zou gaan. Ging. In het verleden. U bent huis aan huis geweest. U klopte aan die mensen. U knapt soms like want chibo e want soms des mannen weerboel. Eenmaal weerboel on castrati. U heeft die mensen eigenlijk teleurgesteld. Politiek is er klaar mee, snap je? De TBU verwijst eentje dat het kinderen knap af is. Klop, maar hij kan eentje. Maar zo lijkt het. Maar zo lijkt het. Ja. Maar zo ziet het. Daarop lijkt het gewoon. Onuitgenodigd. Amande tapastrati mi BDB. Want de doso de wan presi amegwisi gogo condoleer des mama manos apsuma dede. Drapen bigi luka man tak boy. Amandi si. Amako winas den fade desma. Amano sapsuma dede. Madaman go si do sitak ala de chinengre bigi kri. Maar de chinengre de be kri. Toch omdat asma dede. De man sitak drabula wakako si. Heb chimbigi vrede trawailong. Trawailong mama hoor. Kita kay boy mo lusama ja boy. Nee, wat kinderen, kijk, u lacht erom, maar kinderen na creëren zijn schone geesten. Begis maar op begrijp niet, kinderen zijn schone geesten. Even kinderen no lobbyeren niet man. Je verstaan. En Euroko. Even man kai also verkiezing ook kom, amo kai also. Sen wap kinderen begoluku. Even ap kind bari kaya jaman. Want ap kind sito. Ap kind sita ko asan na bung. Asan na smerbung. En dan, sorry. Want je hebt vele van die kinderen hun toekomst ontnomen. Iedereen probeert te vluchten uit het land. Even na Boentampe, ina Boeroko. Dat vluchten. Ja. Met familie, ja, misschien heb ik makkelijk praten, want ik zit rustig. Ik betaal geen huur. Ik heb gezorgd voor mijn oude dag. Boeroko. Maar de blakama zei Bartak, meneer bluff, mina paiman. Of jogo zoeken in politiek. Want tegenwoordig nou witte masala. Of politiek. Of wisi. Wisi, maar dat is des duivels, dat doe je niet. Want dat is mijn wisdesrevi, hoe mensen overhoop zitten met elkaar. Toch? Maar het is witte masala of politiek. If you are making. En dat is aan politiek komt dus een soort hossel. Dat doe je niet. Laten we het getij laten keren. Laten we kiezen voor de eerste vrouwelijke president.
if manawa arkimi, unaf arkimi. Isabi, dus dat we lukken, if Naji Melissa was stem, if Naji Ingrid. Jullie hebben ruime keus. U heeft Melissa aangeboden, dus Ja. laten ze er zetten. Zou altijd dan... Ja, dan moet altijd een tegenpool Ja, hebben, altijd toch? een tegenpool Ja, toch, hebben, min hè? en plus, Nee, isabi. plus. Ja toch, laat ze alvast beginnen te oefenen voor takip chinengere. Dan mi denk takasano, asanka waka. Ja, maar, Ja, zeker. maar tot op dit moment hebben we geen partij met vrouwelijke voorzitter. Want mensen naar voorzitter is er een president voor aan konde. No. Behalve in het geval van Amara, die interim vicepresident wel. Ja, ik ga u nog een keertje voorhouden. Laten we deze stelling koesteren. We willen een vrouwelijke president. En ik heb u al gezegd wat mijn stelling is. En mensen hoeven geen vrede mee te hebben. Of ze hoeven het niet te respecteren. Maar het is mijn stelling. Ja, maar ze mogen het wel netjes houden in de comments. Waar dat... Isabi? Natuurlijk mogen ze het. Nee, maar kijkt u. Mensen die zich uitgeven. Mensen die onnodig, ongefundeerd uithalen, zijn zwak begaafd. Onnodig, zijn zwak begaafd. Bijna wil ik durven om te zeggen, ze is een vervloekte groep. Nou, een vloekje er. Ja. Om zonder enige reden uit te halen naar iemand. Dat werkt niet toch? Dat werkt niet toch? Je gaat niet zomaar uithalen, ongefundeerd uithalen. Maar er zijn heel veel mensen met een fake account. En we weten van waar het komt. En we moeten geen aandacht aan geven. Het zijn mensen die hun frustraties ook willen uiten. Wat kost, willen ze hun bron van inkomen veiligstellen. Het zijn fake accounts. Tijdens Bouterse zijn er mensen geweest. Ik ken iemand met 17 fake accounts. Ja. Heb ik iemand gekend. Toen ik bij de VAP 17 fake accounts. En dezezelfde man, een primeur van de VAP, dezezelfde man met 17 fake accounts, die sponsor was van de VHP, heeft nu zijn eigen partij geopend en die man is non-stop bezig VHP te bekladden. En luister nou, even een primeur Jichan. If je potaman disi, dan hij pot chan. Dat betekent dat chan tayare. Ja? Zo erg. Nu etogi amansa misabi. Amansa e beklad VAP. Elk ogenblik komt hij met documenten. Waarom die stani man? Ama e de piri. Ama e talatour. Ama kan een partij. Nou amansa klappen ma. Niet aan se chan met me klappen ma. Ama haar donje sa ama besroto. Maar die man heeft volgers. En die man komt over als te zijn de heilige Messias. En ik kan die man zijn verwoord van heden. En man dan nou een stoplicht, want eigenlijk tegen de man die draait tegen een partij, dat de man het is de man wani. Want dat moeten we ook zeggen. En man bij een stoplichtenproject voor VHP, die VHP kost doen. Want tijdens NDP, aman bevinden want to udu broodje meki drape na pebak code. Want to udu broko broodje aman be mek drape tek om een miljoenen. Om een duizenden aman be teki. En na sem bakasi in a blok drape ameitang. Meneer, laten we waken. Ik ken die mensen. Niet elkaar man toch? Laten we waken. Tefke ba may dansa nga want to dot pani e arki blaka man poke dule kay chisuinti. O licht toe op. Ama ouders abwa winkra highway. Haar gondje. De ma luister nou. Ik ken die mannen. Dus er zijn zoveel mensen die zich nu profileren om de plaats van
Tjan in te nemen. Maar koop het best maar dat onder een vergrootglas toe. Vooral dit soort figuren. Maar de reden waarom ik gelijk zijn man is op zo'n de man wan Ze weten niet meer en daarom niet gewoon keusnoten. Want Amanda Sami Etegi samen met de Udu Brochi. Hoe kan de film de Brochi samen met de verworven hier de film. Amanda kan gewoon stoplicht project. Amanda leta stoplicht. Alla de fo uku jump op groen. Mino sabafa awara de me karama of fa. Lukuno, we moeten waken, hè. Aan een joke. Parmeser, amabe da parmeser wan piste, amabe din wan begrote in. Om die rotondes te verven. Niemand heeft hier, ramoni sama actie van begroting. De man potama wan sei, de man juwan trama a begroting. Want amabe bige verfikba. Het zijn mensen die gevolgd worden op Facebook. Niet etegi. influencers. Het zijn... Luister. Verleden shaman na was het oorvroes toen we wat busje. Mi bra zegt dat afvolk disi. Wo bari boy. Mi ne lukut op materiële sani, maar mi gade je kan niet eens je eigen behoefte voorzien. Non-stop je beuken op VHP. Maar ben jij beter dan hun? Ben je beter? Dus, kijk, er zijn, ik ben geen woordvoerder van niemand, want Isabi niet tegen, maar voor mij geen VAP. In deze setting, mga een model, dit is sorry. Maar hoe man, ik kom en ama, ik halen uit, die man is telkens, ik ben nog nooit live gegaan. Alla jura man de live. Ik kan nou wel papieren, wel documenten, dan mij schrijven in een tapu. Kogo film broodje. Wat de verworven hier van mandati. En hij is van alle markten thuis. Daarmee is het Irko, daarmee naar bruggenbouwer, daarmee naar stratenmaker. Hij is alle markten thuis. En zulke figuren raken nooit never verzadigd. En daarom zeg ik u, ik ben moe om te experimenteren. Dit is mijn laatste keer dat ik naar buiten ga komen en ga zeggen van, kijk, laten we die keus maken. Want tenslotte, het gaat niet om de persoon. De persoon is niet voor mij belangrijk. Het gaat om de kwaliteiten van de persoon. Ik kijk niet naar mensen, hun haardracht, hun uiterlijk, noem maar op, hun politieke kleur. Of hun geloof. Hun gender. Net als ze net. Dat niet. Dat niet. We willen wel precies weten wat het is. Nee, maar zijn twijfels. Dat zijn zware twijfels. Ja? Ik kijk niet naar die mannen hun haardracht. Ik kijk ook niet naar hun kleding. Ik kijk naar hun capaciteit. Wat kunnen ze betekenen voor de samenleving? En nu nog een next voor nog een jonkie er. Jonkie kon leggen wel een soort Santa Chan moet. Hé, luister nou. Chan gaat ze niks geven. Ik had ze niks geven. Die bij de normaal is, wie bel Chan toe met eigen takje. Ik tak jongen Chan, joh. Meer gide ma money, joh. Je moet die mannen geen geld geven. Chan tegen me tak Marlon, het was een toetje. Het was een toetje, maak je niet druk. Ik zeg nee, maar het is niet leuk dat mensen telkens komen en geld. En wanneer je geld gaat vragen, gaan ze je op de camera zetten. Ze gaan je gelijk in een bepaalde hoek plaatsen. Ik heb op eigen kracht de vergaderingen gedaan. Ik heb niemand, never van geen enkel politieke partij geld gevraagd. Vitek, de money yo hala voor pagina. Zeker toch, net als hoeveel journalisten het doen. Sorry. Sorry, minayere yunenkari. Maar vaak genoeg, minayere verleden dat journalisten beeldmateriaal door die GS-vleet versroten wat meneer Flo. Beeldmateriaal aan mijn chago, go seren beeldmateriaal dat mij is wamoni. Kijk nou, is dat wat we willen voor Suriname? Journalistiek behoort tot de derde of de vierde macht.
Maar laten we het goed gebruiken. Ten voordele van land en volk. Maar in een sluipen go. Natuurlijk, ik kan go. Ja. Ik verjaar je man die een cadeau. Dus wat sali. Maar ik kan er geen gewoonte van maken. Voor alla euro in dit op de man. Het is verschrikkelijk. Het is verschrikkelijk. En daarom heb ik respect voor u. Dankjewel. Houd het zo. En dan gaat hij groeien. U verstaan? Houd het zo, dan gaat hij groeien. Maar u kunt niet iemand in vertrouwen nemen om eigenlijk datgene te doen wat de samenleving moet verheffen. En de persoon gebruikt het bij eigen baten. Nee, dat doen we niet. Dus daarom zeg ik u tot slot, als er geen vragen meer zijn. Ja, meneer Rozenblad, ja, dat natori. Ik ben heel blij dat u dit heeft aangekaart. Dat is een belangrijk visie, een presidentskandidaat. Dat u heeft voorgesteld aan Suriname. Want ik guess dat we een soort keuze maken. Er gaan mensen zijn die zich gaan voordoen. Maar wij checken tori. Meneer Rozenblad. Ik sta erachter. Ja. Ik sta achter die mevrouw. Absoluut. Ik sta achter die mevrouw. Wij gaan dit volgen. Als het goed gaat in Suriname, gaat het goed met alle ondernemers. Klopt. En kijk, Kijk, we zitten nu overhoop met elkaar. Iedereen scheldt elkaar uit. Op Facebook, overal weer. Als we kutakas rof, vast mannen lobbing. Toch? Racistisch sani. Dat gevoed wordt. Racisme wordt gevoed. De voeding. De president moet komen en zeggen van, hé, stoppen jullie ermee. Wij, ons partij, distancieert ons van die uitspraken van de handel en wandel, dat racisme, stopt u ermee. Wij willen geen deelgenoot zijn daarvan. Kom en zeg wat. If you know wani, make one of the toppers, den tak toppers, mine tak abra, jonkie man. Laten een van de toppers komen en praten, zeg wij distancieren ons van dit, want dit is niet wat we willen. De samenleving wordt verscheurd. Wij Surinamers met dat Sranamang. En laat me Surinamers vandaag zeggen. Alles, en dan ook alles, wat niet blank is zwart. Jullie madras nog wat tegen met Tatjana Blakamai. Ga die blanken vertellen. Ga hem vertellen. We zijn Surinamers. En ik wil me ook haasten zeggen, er is een groep van mensen die, er zijn heel lieve mensen. Er is een groep van mensen die afreist naar Suriname. Maakt niet uit welk land dan ook. Ze komen hier in Suriname, mijn geliefd land. Ik weet niet als u het ook heeft ervaren. En ze komen neerkijken op ons hier. Ano alles ranama epina. Er zijn Surinamers mensen die het beter hebben dan mensen die in het buitenland wonen. If je tiny egi osojala wa boom die grond. Nu bijvoorbeeld, ik ga niet naar Nederland om een huis hier te komen bouwen. Om daar te gaan werken om een huis hier te bouwen. Wanneer ik naar Nederland ga, is het chillen. Af en toe, als er een noodgeval is, speel ik in en ik hou een presentatie om mijn producten, om mijn producten bekendheid te geven aan mijn productenlijn. En ik wil ook vragen via uw medium dat mensen geen producten van mij kopen op internet. Bij een derde, een tussenpersoon, koopt u de producten bij mij. Ik heb toch ook een deur? Ik heb ook een zaak. Waarom gaat u ergens in? Komt u bij mij? Als u ervaring heeft met mijn producten, dan zeg ik, Abu, dat kunt u niet elders. Maar ik heb gezien dat bijvoorbeeld mijn producten, in Nederland zijn er een paar mensen geweest die spullen verkopen uit in Suriname. En die man maakt zijn eigen sticker en hij vult zijn eigen potjes. Koopt u geen producten van mij bij die meneer die producten verkoopt uit Suriname. Of een meneer die een website daar heeft die mijn producten aanbiedt. Koopt u niet. En ja, no begi mama no ando man. Nino ko actie jongens aan man. De man zei go ando. Zij go begi en sluipen. Koopt u, wilt u producten kopen, koopt u het bij mij.
En dan krijgt hij ook de uitleg die daarbij hoort. En gaat u geen... Sommige mensen hebben een probleem. En zij bepalen zelfs wat voor product ze gaan gebruiken om dat probleem op te lossen. Er zijn miljoenen haarproducten op het net. Er zijn miljoenen producten in Amerika, Nederland, Polen. Miljoenen producten en daar draag ik kennis van. Ja. Misschien zit de hulp van uw oplossing niet eens in mijn productenlijn. Niet eens uit het product in Suriname, want producten uit Amerika bijvoorbeeld zijn high standards. Je moet kennis van dragen. Men schrijft duidelijk ook op die producten voor professional use. Yo, mijn professional users kon je net. Look nou, als iemand ter zake niet deskundig is, bella man aksa me fama kapper, if man no kapper lusa man. Je verstaan? Na lekte, igwa monteur, dat man overhali motor, dat man ba, dat man die somen schroeven. Dat man tegen gitak, jongen, dit is een fabrieksfout. Ja. Maar je nou, revara. Je begrijpt? Tefkabaya, die gona a dealer. Dus daarom zeg ik, laten we ophouden in Suriname. Laten we kwaliteit. Zelfs kronte olie de mij serveek. Alles mij mixam no de elai in batera e poti is sert op Facebook. Ook in Nederland. Amerika de nomaschap arot sowieso. Dat is het, controle is zwaar. Maar Nederland niet man. Maar wakama is er niet product sang. Nanga mistekers dat product nog bok of misrevi. Dus de ma ik hier nanga legi mag. En nanga bari maar het zijn niet mijn dingen. Of die man koopt een liter bij me en die man maakt 10. Dus daarom nu, ik verkoop niet meer 1 liter. Ik doe het niet meer. Dus wat doen ze? Ze gaan die producten kopen en vaak genoeg zegt men, ja, ik heb een product gekocht, maar bijvoorbeeld niet het gewenste resultaat. Maar staat het op dat product dat het daarvoor bestemd is? Nee. Laten we mensen zetten die de productie kunnen verhogen in Suriname. Die de cassavafabriek weer kan openen. Laten we iemand zetten die onze suikerriet Marienburg fabriek weer kan openen. Laten we dat soort dingen doen in plaats van non-stop bezig zijn elkaar uit te schelden. Suriname heeft genoeg potentie. Er is iemand gekomen bij me uit Saramaka die is bezig met een cocoa-plantage. Amanko even man takangami. Maar die man stuit op waarschijnlijk op tegenwerking. Laten we onze suikerrietfabriek weer gaan openen, no? Wat is er aan de hand? Samsanga unwatokode. Laten we, hoe noemt het, die machine staan er. Laten we onze cassavafabriek, weet u hoeveel spullen we kunnen halen uit cassava? Laten we onze Pimba Dotti fabriek waar we borden en toiletten en noem maar op glazen gingen maken. Laten we het weer openen. Laten we gaan voor productie. Mensen die daadwerkelijk produceren in dit land. Mensen, ik wil u niet gewoon vragen, ik wil u verzoeken. Koester die mensen. Het hangt af van de regering die moet omgaan met die 70 miljard uit die oliefondsen. Meneer, we gaan die 70 miljard niet zien. Er zijn heel veel landen waar men olie heeft gevonden. Maar de met pina. Ja. Door corruptie. Door corruptieve handelingen. We staan in de rij. Hun hebzucht. Politici, hun hebzucht. Kan maar niet bevredigd worden. En het zou mooi zijn als een partner van een politicus of vrouw de meneer zou zeggen, zeg meneer, waarom steel je dat geld van de arme mensen? Vind je niet dat geld wat u steelt als politici, dat geld vervloekt geld is? Is vloek, meneer. Ik wil geen vloek op mijn kinderen hebben. We leven wel in alle luxe. Bodyguard is zo, bodyguard alle luxe door opoji. Maar het is niet gezegend, het is vervloekt. U leeft over de ruggen van de arme mensen in luxe. Meedogenloos, schaamteloos, gewetenloze figuren. En dan wil je weer
dat we achter je komen lopen. Ik heb het over politici. Die meedogenloos zijn, bij hun maakt het niet uit. De man, ik doe ik de mout op 300 jaar. Trouwens, ik doe ik Alasansa de man Furu de mout Chagwe. Jammer genoeg moet ik op het veld constateren dat geld die bepaalde van die figuren stelen. Dat er kleine jongens zijn, jongere mannen die genieten van dat geld. Met Barrio, je steelt, voor wie steel je? Voor wie steel je? Heb je niet genoeg gestolen? Is het niet genoeg geweest? Heb je niet bekomst? Ibere no furu? Look of ibere biji. Lek leutje boa toilet. Anasari? Wanneer houdt het op? Politiek vernietigt dit land. En dan wat gaan ze doen? Dan gaan ze mensen sturen. Je moet zoeken wat toeman, jammer 5000 golu, voor zoeken trobangai. Ze zijn er. En er zijn gasten die zich lenen ervoor. Geld, hebzucht. Heel die daarmee zoeken money naar de man. En daarom zeg ik, if naf money, dan ben je nou naf going verkiezing. We moeten ze afstraffen. Kom niet met geld en met ander soort nonsens op me. U heeft beloofd en u bent uw beloftes niet nagekomen. Meneer Chala. Meneer Rozenblad, ik ga u bedanken voor dit moment met Kulturo TV Open Mic. Kijkers, dit was Kulturo TV Open Mic met de heer Rozenblad in Suriname, 17e rijkste land van de wereld. No wiki 70 miljard waard, hè, zo meteen. 17e rijkste land waar er prostitutie hoogtijd viert. Daar betekent vorige tijd, je laat die kinderen naar prostitutie. Waar gaan die kinderen nu? Kunnen kinderen op school gaan? 17e rijkste land, maar op je wakagwa scoren wat tafranga was sturu. Met begieren. Ome wan puntje no de. Ome wan puntje no de. If you nothing equation, wan chimbal eitro. Den puntje komoro diri. Maar aman komoro ching, aman lucht. Adja wan luchtballon. Mensen kunnen zich niet goed voeden. Oudjes kunnen zich niet goed voeden in 17e rijkste land. Dat was een mesmerboen toch? True. En dat je ratap niet te witaki. Was een mesmerboen toch? Je steelt. Je bent ziek. En je zal blijven stelen. En Solisi, daardoor bestraft de man dat ze blijven stelen en liegen. En vaak genoeg geloven ze hun eigen leugens. Dus daarom niet tegen dat Foswama bieden Israël aan. Laat die man een psychologische test doen. Kom lukken even maar EDC Europa doen. Niet tegen jou. Niet beledig man met mijn God. Ik wil het weten. Look nog first bestem al tapu. Met een psychisch rapport, Jimmy. Een psychologisch rapport. Met me lukken nou. Ja. Toch? We willen lukken veerkracht, want meer ik met dat veerprobleem. Isabi. Maar kom je lukken psychologisch rapport, no? Laat me zien als je capabel bent om die job te klaren. President zei, het is een zware job. True. Het is een zware job. En nu vooral als je de wind van voren krijgt. En dan want je zo roko, en dan draai je een politiepost. Niemand verscheurt de samenleving niet, breng de samenleving bij elkaar. Kom anders praten met mensen. Doe je anders voor. Luister nog. Mina adviseur met play no de. O chef. Mina adviseur met play no de. Voor sorry, u heeft nog een tijd. Zitting kom. Maak er wat van alsjeblieft. Want als er dan volgt. Iedereen kijkt grap, we hebben nog 18 maanden. Iedereen kijkt makkelijk voor 18 maanden, maar je voelt la de aan wat wipino. Kijk je wat er gebeurt met zakenmannen, hoe zakenmannen gebukt gaan onder die ellende.
Zaken gaan kapot, zaken gaan over de kop. Productie, het is heel moeilijk. Ik ben producent. Het is heel moeilijk voor mij, meneer, om te produceren. Mensen komen hier zonder geld. Kinderen komen zonder geld. U heeft het zo net meegemaakt. Dat je nog moet tegen de prijs dat is sakaji. Dat is maar frustreerd. Om een niet samenleving, als ik elke maand 100 kinderen help, kon het gratis voor de helft van het bedrag. Zeg zangen niet. Wie helpt mij? En dan krijg je ook nog de samenleving tegen je, die ellendelingen tegen je, die geen vrede hebben met andermans succes. Daarom heb ik gezegd, Iwikini, als hij zangen kon er no de, dan zou hij winst juist schrijven. Dan loop ik de kost schrift op Facebook. Ik geef er geen waarde aan, hè. Ik geef het ook geen aandacht. Want zolang is hij deze tak, die zou vervloekt worden. Dat is een vloek. Dat hij gaat op de Facebook, deze van de prijzen masra, van de godvrezend. Isabi, maar je gunt een ander niet. Mensen gaan werken op een ministerie. Voor zich denk je voor te schweren. Mensen komen in het buitenland om hier hun kennis en hun kunde te delen met mensen. Voordat je denkt dat heeft graadbaka. Want de tegenwerking die ze krijgen op ministeries, vooral door politieke loyalisten, mensen die uit de lucht zijn komen vallen op de positie. En daarom zeg ik, mocht het zo zijn dat we een vrouw krijgen als president, laat het niet zo zijn dat het erop gaat lijken dat ze een kleuterklas aan ministers gaat hebben. The right man on the right place. Mensen die kennis hebben van zaken. Ik zal ervoor waken. Want als het zo ver is, ik weer niet, dan me val je aan toe. Maar ik denk het niet. Allemaal kan kiezen. Zeker. Dit was meneer Rozenblad in Kulturo TV Open Mic. Tot de volgende keer. Alsjeblieft. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, Wogo luku na Kulturo TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, dan look op je nieuws. Kulturo Yusu, pas de vastrat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturo Yusu, pas de vastrat is refbuntu. Suriname zo een hele clan, maar kodep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari, yeah, baya kriol ya fans of shini, isha idol in distance of enemies, dambotaki on the right place, different colors. One stage, go go go, pe alo vegro, pe wela fu anta gesta kaigo, pe korofina ngale take blow, yeah. Pe horde gia pina follow, pe descapudi esi jano wolo, pe te dry de ne juki anga dolo, when I go follow. Kulturo TV, pe anyu sunele. Kulturo TV, privilege. Kulturo TV, pe anyu sunele. Kulturo TV, privilege. We go diki diki, une guaso sos manen sa bigi bigi. No, we go
Aksa volk if de loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, zolang als aan PUD, we swing committee. Ja. Druk op alleen, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijstak. Dat in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je een steken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Culturu TV, de años unele. Culturu TV, Prividence. Culturu TV, de años unele. Culturu TV, Prividence. Ranang saisa, alas my bari. Culturu.com na nyusu wechari. No fake, no joke, ja nyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja nyusu nesari, wai begin te wan klari. Subscribe en share, make defense fi arki. Ja we libu no prati, u ape nei parki. We de tapat strati, kakwangai kragi. U de borai dwen. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe a babo wijsdwing. Dat hoe ka verwijsding. Gona beleiding. A probleem van volk na de stijging. Dat bek wet amita volk voor de ta eisding. Want hoe power ik kom af voor de koties scheiding. En hoe goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Sto look op je nieuws. Culturu nyunsu, paste fa stratis respuntu. Ude baniu, sadef arkina niu. Culturu nyunsu, paste fa stratis respuntu.